Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat ABC Busbedrijf werkt aan bussen met airco. Dat heeft de directeur van ABC Busbedrijf, John Seintje, tegen de Extra gezegd. Zoals bekend waren er nieuwe bussen aangeschaft voor de coronaperiode. Tijdens corona kon er lange tijd geen airco aan worden gezet in de bussen vanwege de regels die er toen golden. En nu zijn er heel veel bussen, eigenlijk alle bussen, zonder airco omdat die niet meer aangezet kunnen worden. Maar vanwege de hitte van de afgelopen periode is het noodzakelijk daar iets aan te gaan doen. ABC Busbedrijf gaat dat doen. Een deel van de bussen, daar wordt nu aan gewerkt om de airco te installeren of te herinstalleren. En er is geld gevraagd aan de regering om daarbij te helpen. Want als er eenmaal airco draait in de bussen, dan moet er ook veel meer betaald worden voor de brandstoffen. En dat zijn zaken die betaald moeten worden. Seintje is er daarmee in overleg met de overheid. Gevangenen worden als beesten behandeld, dat zegt de voormalig minister van Volksgezondheid, Jacinta Constantia, die enige tijd zat opgesloten in de SDKK. Over haar ervaringen in de gevangenis heeft ze een brief geschreven aan de statenvoorzitter. En daarin geeft ze een lange uitleg, 26 pagina's, over de situatie die ze onmenselijk, onacceptabel, onhygiënisch, onveilig en onzeker noemt. Het is bijna alsof de mensen als moderne slaven worden gebruikt in de SDKK. Aldus Constantia, die er nadruk op legt dat de overheid daar iets aan moet doen. RKCS onderzoekt mogelijke mishandeling. Het gaat allemaal over een verhaal dat afgelopen zaterdag in de Extra stond van een docente die een kind van 6 bij speciaal onderwijs hard geslagen zou hebben. Er stond een foto in de krant. Je kunt zien dat het kind geslagen is. Het heeft ook problemen met de oren gekregen daardoor. En een boze vader heeft dat verhaal verteld aan de Extra. Nu heeft de Rooms-Katholieke schoolbestuur laten weten dat de vrouw direct op non-actief is gesteld en dat de zaak verder wordt onderzocht. Rooms-Katholiek schoolbestuur had graag gezien dat er eerder contact was geweest met hen voordat het in de krant verscheen. Maar ze zeggen, we nemen dit heel serieus. Citro krijgt 2 SIDOE's, de vrijwilligersorganisatie die zorgt dat alles zo veilig mogelijk op zee plaatsvindt. Die krijgen 2 SIDOE's. Citro doet mooi werk, levert belangrijk werk en zoals net gezegd ook nog door vrijwilligers. En daarom zijn er 2 SIDOE's aan hen gegeven om het werk beter te kunnen doen. De SIDOE's zijn overhandigd aan minister Charles Cooper, die na het vertrek van Rui Sandro Seintje voorlopig minister van Economische Ontwikkeling is. 245 kilo cocaïne op vissersboot. Dat liet de kustwacht gisteren weten. De kustwacht maakte bekend dat zondagochtend er een boot werd gesignaleerd dat op een opmerkelijke manier bezig was met varen. Daar zijn speciale technieken voor om te kijken wat niet en wel gebruikelijk is. In ieder geval, er werd gecontroleerd. De boot met de 2 mannen aan boord is naar de kustwachtsteiger gebracht. En daar vond een grondige controle met kustwacht- en douaneagenten en een douanehond plaats. Daar werden de drugs aangetroffen. 245 kilo cocaïne. Volgens Anthony Codet kunnen mensen opgelucht ademhalen. Dat heeft de adviseur van de fractie van de CEM laten weten aan de Extra. Anthony Codet laat weten dat de CEM-partij, doordat ze nu onderdeel vormen van de coalitie, binnenkort een minister krijgen van SOAW. En de mensen die het moeilijk hebben op Curaçao kunnen daarmee opgelucht ademhalen. Het gaat om ouderen, het gaat om mensen met weinig geld. Die zijn volgens hem door de PNP vergeten, achtergesteld. En deze mensen krijgen weer een stem met de nieuwe minister van de CEM, aldus Anthony Codet. Gevaren van zwart geld, daarvoor wordt gewaarschuwd. Nu er een introductie staat gepland van een nieuwe Caribische florine. Deze introductie kan worden misbruikt om zwart geld wit te wassen. En dat zegt Anna-Maria Kemna. Zij is voormalig hoofd van de Financial Intelligence Unit Curaçao. Ze wijst op het gevaar van professionele witwassers die gebruik kunnen maken van legitieme bedrijven zoals toko's om geld wit te wassen.
Ze vreest dat dit proces al langer gaande is en dat is een risico bij de introductie van een nieuwe munteenheid, omdat mensen cashgeld kunnen inleveren en daar de nieuwe munteenheid voor krijgen. Ze benadrukt dat er meer samenwerking en meer overleg moet plaatsvinden binnen Curaçao om dit te voorkomen. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want Silveria Jacobs, lange tijd minister-president op Sint Maarten, die heeft haar functie als partijleider van National Alliance neergelegd. Dat besluit volgt na de tegenvallende resultaten van de parlementsverkiezingen op 19 augustus. De partij, haar partij, National Alliance, werd wederom de grootste. Maar Jacobs zelf kreeg niet voldoende stemmen om in het parlement te gaan zitten. Dat is de reden voor haar ontslag en die heeft ze 26 augustus ingediend. Ze zegt dat ze al enige tijd nadacht over haar aftreden. Ze is blij dat de National Alliance de grootste partij is, maar het feit dat de mensen niet haar zoveel stemmen hebben gegeven is een van de redenen om zich terug te trekken. En de positie van leider van National Alliance wordt voorlopig ingenomen door Egbert J. Doran. En die kennen we allemaal als de voormalige minister van de National Alliance. Hij gaat nu kijken wat er wordt gedaan voor de National Alliance om een nieuwe leider te kiezen. Dan gaan we naar de Zijne Majesteit Tromp. Dit mooie schip kwam gisteren aan op Curaçao. Mochten een kijkje nemen. Er zitten 200 bemanningsleden op het schip. Dat schip heeft trouwens al een half jaar onderweg. Sinds het in maart vanuit Den Helder vertrok. Onder meer naar de Stille Oceaan, naar de Rode Zee. Interessant om te horen en ook interessant om te zien dat van die 200 bemanningsleden er 2 Curaçao zijn. 2 Curaçaoënaars zijn corporaal. En we spraken met hen en ook met het leven op zo'n boot voor lange tijd. We spraken met Brahim Varlak en Gio Job. Brahim Varlak en Gio Job, allebei corporaal op deze prachtige Zijne Majesteit Tromp. Jullie zijn Curaçao binnengekomen. Hoe is het leven op de Zijne Majesteit Tromp? Nou, geweldig. Ja? Geweldig. Ja, leuk. Echt een mooie reis gehad, dat sowieso. Ja. Dat is het, hè? Want jullie hebben een hele lange reis gemaakt. Jullie zijn al 6 maanden van huis. 6 maanden in totaal, ja, klopt. Ja. En nu eventjes toch naar huis, want dit is Curaçao en jullie komen van Curaçao. Ja, zeker. Ja, precies. Ja. Dus even thuis en daarna weer door naar de tweede huis. Nou, nee, Hoe was de reis? Wat hebben jullie allemaal gedaan? Ja, er heel veel in de reis is gebeurd natuurlijk. We zijn 9 maart zijn we vertrokken van Den Helder richting oefeningen. Ik moet zeggen, de eerste 3 weken gewoon goed oefenen, goed voorbereiden voor de missie die we hadden daarna. Daarna hadden we 1 maand lang de missie in de Rode Zee eigenlijk. Dat was meer voor het vrije doorvaart. Het beschermen van de vaartuigen. Ja, een beetje. Ja. En na dat gingen we door gewoon met het stukje diplomatieke belang eigenlijk. Dus Nederland en landen die we zijn gingen naartoe. Ja, we gingen Mumbai, dat was onze eerste haven naar de Rode Zee. Daarna waren we naar Singapore, Indonesië, een beetje Azië.
Zaten we, Japan, Zuid-Korea. En nog naar Hawaii ook. En zeg daarna je? gingen we naar Hawaii natuurlijk, ja. Maar dat klinkt allemaal heel mooi, maar het is gewoon hard werken op zo'n boot, of niet? Het is gewoon iedere dag bezig gewoon. Ja, ja. Dat is Ja? sowieso. Ja, zeker. En is het Iedere dag gevaarlijk werken. het werk? Nee, we doen het met plezier eigenlijk. Ja. Het is nooit gevaarlijk als je Nee. het met plezier doet. Ja. Nee, maar Ja. je komt in regio's waar Je de komt- spanning is. Ja, dat was- zeker wel, ja. Het was meer eigenlijk de Rode Zee, dat was meer spanning eigenlijk. Mhm. Dus dat was een echtje eigenlijk. Het was gewoon een moment van iedereen gewoon lekker schoon scherp iedere Ja. dag. Goed Er zo. kon iedere dag iets, elke minuut, elke seconde kon er iets Goed gebeuren. gebeuren. Ja, Dus commandocentrale was gewoon alles op pijlen eigenlijk. En dan ben je de hele tijd alert. Ben je de hele tijd alert. Ja, 24/7, zeker. ja. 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 Het was echt een maand spanning. En vervolgens gingen we gewoon door met wat de leukere kant eigenlijk, Ja. wat de marine meemaakt. Ja. Is dit een mooi leven, het marineleven? Ik vind het wel. zeker. Ja, jij ook? Ja, zeker. Geweldig. Ja. Jullie zijn de enige 2 Yukorsau op een bemanning van 200. Nu op het moment wel. ja. Ja. Zijn er veel Yukorsau in de marine of niet? Je kan ze wel op. Je kent ze wel. Er zijn nu weinig, maar we hebben nog meer nodig, hè? Ja. Mensen Er kunnen, zijn nog meer nodig. mensen kunnen zich aanmelden daarvoor. Ja, Zeker. zeker, We hebben sowieso zeker. mensen nodig, dus Je zou het ook aanraden. ja, Ik zeker. wil het wel aanraden. Ja, Ja. En hoe lang blijven jullie nog op Curaçao? Nu 7 dagen, dus maandag vertrekken we weer terug naar Nederland. Ja. Geniet ervan. Ja. En dan gaan we nog naar Colombia toe, want daar is een akkoord bereikt, of tenminste een oplossing gevonden voor een probleem met de brandstofvoorraden. De vluchten vanuit Colombia zijn weer normaal, nadat luchtvaartmaatschappijen gisteren verschillende vluchten vanuit Colombia moesten annuleren vanwege afnemende brandstofvoorraden. Maar er is snel herstel van gekomen. En de nationale luchtvaartmaatschappij Avianca verklaarde dat het door leveranciers was geïnformeerd over een beperking op de levering van kerosine voor de rest van de maand. Maar toch zijn er snel oplossingen gevonden. En dat betekent dat de vluchten vanuit Colombia weer normaal zijn. De regering zelf ontkent trouwens dat er ooit een tekort is geweest en gaf brandstofdistributeur Terpel de schuld van het niet nakomen van zijn taak. We houden het voor u in de gaten en zijn morgen weer terug met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.